Hallo, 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 hallo. My name is Yusef, US Crypto. I'm going to talk to you about a new ICO. For the message that you need to wait about ICO is initial coin offering. Dat betekent dat sommige bedrijven gaan hun eigen munt, zeg maar, maken. Zelfde als Bitcoin of andere munten. En dan gaan ze op de markt brengen en de prijs van die munt gaat gewoon omhoog. En het is niet alleen de coin, bijvoorbeeld als jij Dash of other, laat gewoon even naar dingen gaan, naar nieuwe, naar market cap gaan. Die zijn allemaal coins, oké? Bitcoin, Ethereum, en ze hebben geen een speciale platform, ze zijn coin, je kan gewoon kopen en verkopen. Maar wat die ICO is, ze vormen een platform en je kan gewoon geld erin stoppen. En als je dat doet, je kan die coin, hun coin, je kan eigenlijk heel goedkoop kopen en na een maand of zo, je kan eigenlijk verkopen met soms 30 keer waarde wat jij ingestopt hebt. Bijvoorbeeld, ik heb geïnvesteerd in Gold Reward voor 46 cent en nu het is bijna $6. Dus je weet gewoon echt, die opportunity is gewoon echt heel groot om heel veel geld te verdienen van deze ICO's. Niet veel mensen weten hierover, daarom ben je eigenlijk, ik ben gelukkig om deze video, zeg maar, te kijken, omdat dan weet je eigenlijk hoe je dat en nou, omdat dat je geld gewoon 30% of 40, nee, 30 keer eigenlijk of 40 keer kan gewoon verhogen. Oké, ik wil eigenlijk praten over EMC Coin. Oké, wat hebben ze? Het is zo nieuw. Het begint pas 21 december om dingen te verkopen. Ik heb hier even kijken. Ja, hier is het platform. Maar voordat ik platform laat zien, moet ik even eigenlijk de kijken. Is het terug? Nee, dat kan niet terug. Hier, je moet eerst naar hun white paper gaan. White paper, wat is white paper? White paper beschrijft wat ze gaan doen en wat hun plannen zijn en wie ze zijn. En die alle informatie die jij nodig hebt staat in white paper. Oké, dit is, het gaat om AMC coin. Dat is de emerging market coin. Ja, dan ga ik gewoon echt verder. Waarom is emerging is? Omdat ze gaan de coin investeren in emerging markets. Oké? En je ziet hier, dat is voor de mensen die bekend zijn met de term ERC20. Dat is, zij maken hun geld gebaseerd op een platform van Ethereum. En dat is, ze zijn ERC20 coins. Oké. Wat is de specificatie van deze coin? Het staat, naam is AM coin en de symbool is AMC. En zoals ik zei, het type is ERC20 en ze hebben een totaal supply 30 miljoen. En normaal gesproken voor zulke programma's 10, 20, 30 is gewoon normaal. Als er meer is, dan het is eigenlijk dat is niet waard, omdat de waarde kan niet zo snel stijgen. Hoe minder total supply is, hoe sneller de waarde kan stijgen. En in de ICO gaan ze 10 miljoen verkopen. En begint 21 december, zoals ik zei. En zij beginnen bij 50 cent. Dus je kan 50 cent instoppen met 50 cent. En dan vervolgens met de hoge waarde, zeg maar, waarde verkopen. Oké. Dat is wat zij krijgen van ICO. Daar gaan ze in verschillende plekken, zeg maar, allocaten.
En ze hebben hun ICO in vijf verschillende. Bij de specificatie, of sorry, bij de beginprijs zie je dat 50 cent beginnen ze en eindigen ze met $1. Dat betekent dat als jij 1000 van die dingen koopt, dan je prijs, jouw geld wordt eigenlijk twee keer zo waard bij het eind van ICO. Maar weet je wat het is? Het probleem is dat eigenlijk als je een goede ICO hebt, is het moeilijk aan te komen. Dus moeten we eigenlijk heel vroeg zijn, heel snel zijn. Soms ja, moest ik een week eigenlijk achter de computer zitten om aan ICO's te komen. En de lage prijs. Omdat de prijs wordt gewoon verhoogd van 50 cent naar $1 na een bepaalde tijd. Oké, kijken wat gaan. En de prijs gaat gewoon echt stijgen omhoog. Ze beginnen in 21 december met de verkoop van hun coin. En in februari ze verwachten dat die rond $30 wordt. En in april, even kijken, staat hier goed aangegeven. Oké, kijken. Hier. Dat is in januari, is eind van ICO's. En die gaan gewoon maintenance doen op hun platform. En in februari, ze verwachten dat de prijs wordt $30. Dat betekent als jij 1000 euro in geïnvesteerd hebt, dan krijg je 2000 van die coins. En 2000 maar 30, 60.000. Ja, dat wordt eigenlijk heel veel. Als jij alleen, een steek van 2 maanden, als je dat doet, dan krijg je gewoon 1000 euro, 60.000. Dan kijk je, ja, tel je winsten. Maar houdt niet op, hè, omdat ze verwachten dat in april 2018 120 gaat worden. En in augustus 2018 ze verwachten dat die 200 wordt. En in eind dus, 2018 410. En bij eind van 2019 zou 650 gaat kosten. Dus je weet dat echt heel hoge percentage kan je gewoon uithalen. Maar oké, ik ga verder. En je ziet eigenlijk hoe zij aan geld komen. Ze gaan in horeca gaan ze investeren. Ze gaan bot, een zeg maar een robot die trade doet, gewoon gaan investeren. En van allerlei dingen gaan ze doen om aan ja, percentage te komen om hun investering zeg maar geld te geven. En dan op de 3% per dag, hè, krijg je gewoon winst van deze platform. Oké, en even kijken. Je kan, ja, je staat hier 48% per maand kan je geld van hun krijgen. En dan ze hebben een lending platform. Je kan gewoon lenen aan hun. En als je dat doet, ze gaan je geld 299 dagen zeg maar, bij hun vastzetten. Als jij tussen 100 en 1000 euro bij hun investeert, dan krijg je gewoon tussen 1 en 3 zeg maar, procent winst. Als jij tussen 1000, 1001 en 5000 bij hun investeert, krijg je 199 jouw kapitaal wordt ja, vastgezet. En dan je krijgt dat is volatility robot interest winst plus 0,015% daily, elke dag. En als jij 10.000 $1 tot 100.000 investeert, dan ze stoppen gewoon, je kapitaal wordt gelokt voor 99 dagen, 3 maanden en ja, 3 maanden zoiets. En dan je krijgt niet alleen die volatility smart lending interest, maar ook krijg je 0,3% dagelijks. Oké? Dus dat is, en ze hebben affiliate programma. Dat betekent als jij iemand anders zin in te vinden die in gaat investeren, dan krijg je gewoon 9% van wat hij geïnvesteerd heeft.
Dat betekent niet dat van hem gaan af. Nee, omdat jij dat gedaan hebt, dan krijg je gewoon 9% van zijn inzet gewoon komt op jouw rekening. Ik moet iets zeggen, dat die programma, die affiliate, eigenlijk zijn heel slim. Je weet hoe duur het is om te adverteren. En om de prijs van advertenties te reduceren, wat doen ze? Ze gaan gewoon mensen aanmoedigen om andere mensen in te brengen, om daar te investeren. En ze zijn heel slim, omdat ze geven 9% van wat de mensen, zeg maar, geïnvesteerd hebben. Als zij zelf de publiciteit wil creëren bij je advertentie, dan worden ze echt heel, moeten ze heel veel geld besteden. Dat doen ze niet en dus ze zijn slim en dan zij gebruiken er alle YouTubers en andere social media om hun boodschap aan man te brengen. Dat was over deze ICO. Ik hoop dat jij iets hebt van die ICO. Maar ik moet eerst zeggen, er zijn ook waarschuwingen. Dat is gewoon een risico. Dat betekent dat als je geld in stopt, je kan eigenlijk in principe ook je geld verliezen. En net als van alles. Als je bijvoorbeeld aandelen koopt, die bedrijf kan failliet gaan en dan je hebt gewoon helemaal niks meer. Hè? Dus precies hetzelfde als hier. Dus als je gaat hier investeren, alsjeblieft, doe gewoon investeer. Gewoon heel rustig, bouw gewoon rustig aan. In €100, 200 euro. En als je, zeg maar, geld binnen hebt, dan moet je gewoon verder gaan investeren bij de anderen. Dat is de beste strategie om te volgen. Kijk. En zowel, dit is niet enige ICO, er zijn wel andere ICO's. Je kan gewoon ook daarin investeren. Maar gewoon doe gedeelte hier, gedeelte daar. En dan gaat het smeren. Later, dezelfde als pindakaas. Gewoon helemaal smeren over verschillende platforms. Op zo'n manier, als je eentje, zeg maar, niet lukt, dan heb je wel de andere die wel lukt. En dan krijg je 30 keer jouw inzet. En dan je gaat gewoon wat jij in de andere niet verdiend hebt, dan ga je gewoon compenseren. Dat was mijn verhaal. Als je dat leuk vindt, alsjeblieft, hier staat mijn link. Daar kan je op, via deze link onder kan je je inschrijven. En als jij deze informatie nuttig vindt, dan alsjeblieft, dat doe maar gewoon jouw subscribe, zeg maar, knop klikken op. En dan ook die notification bell opklikken. En dan iedere keer als er nieuwe informatie komt, dan krijg je het meteen te horen van mij. En dat was het. Oké? Okay? Ik hoop dat jullie dat interessant vinden. Oké. Okay. En doei. Tot de volgende keer.